dat je vast zat. En wat ik daarin hoor, is juist iemand die precies weet waar hij naartoe wilde. Maar telkens weer op dezelfde muren botste. Je probeerde vooruit te komen, maar het voelde toch alsof er een kloof zat. Tussen de toekomst in je hoofd en de werkelijkheid waarin jij leefde. Dat kan eenzaam zijn. Want van binnen groei je. Ja, je dromen groeien, je ideeën groeien. Maar de plek waar jij bent, groeit niet met je mee. En dan voelt elke dag hetzelfde. Je weet dat er meer in je zit. Maar toch blijf je hangen. En op de duur gaat dat knagen. De enige vraag die mij dan nog resteert is... dacht je dat je het dan kon doorbreken? Of voelde het alsof je alleen maar steeds diezelfde cirkel bleef lopen? Als je elke dag in herhaling leeft, voelt het soms een beetje alsof je in een gevangenis zit. Elke dag lijkt een kopie van de vorige. En er lijkt geen einde aan te komen. Alsof ik op een loopband stond die maar niet stopte. En in mijn hoofd wilde ik juist vooruit. Maar in de praktijk bleef ik steeds op dezelfde plek. En om eerlijk met je te zijn, elke dag hetzelfde doen voelt fijn. Het voelt veilig. Je weet wat je kan verwachten. Er zijn geen verrassingen, geen risico's. Maar misschien is dat juist het probleem. Datzelfde comfort gaat aan je knagen. En dan voelt het niet meer als rust, maar als stilstand. Dus het was tijd om te ontsnappen uit je comfort. Maar ook jij snapt dat als je verandering wil, je iets zal moeten veranderen. Daarom start je met iets kleins. Want zo breek je in ieder geval uit die cirkel. En dan kan je beginnen met bewegen. Ik heb de baan. Wat? Wat heb je? Ik heb de baan. De baan? Je hebt de baan? Ja. Holy shit, lekker man. Ik kan maandag al beginnen. Wat? Zo snel? Ja man. Oh, gefeliciteerd ouwe. Ja, thanks man. Ja, kan je eindelijk iets anders doen dan elke dag in de sportschool staan? Waar is je nieuwe baan dan? Den Haag. Den Haag? Gast. Dat is letterlijk aan de andere kant van Nederland. Hoe lang moet je dan hier uit reizen? 2 uur heen en 2 uur terug.
Waarom de fuck zou je dat doen? Omdat blijven niet meer als een optie voelde. Alles voelde beter dan stilstaan. Crying never did nobody no good, no how. That's why I don't cry. Er miste alleen That's why een echt plan. I don't cry. Bijna elke dag uren reizen in de hoop dat het mijn leven zou veranderen. En dat deed het ook. Maar het bracht nieuwe problemen met zich mee. Dus vooruitgaan leek uitzichtloos, maar teruggaan leek ook geen optie. Elke weg die jij kon nemen, liep dood. Maar toch schoof er iets. De weg bleef misschien doodlopen, maar het deed iets met je om te zien dat jij hem niet als enige liep. Ik had misschien hulp nodig, maar niet precies de manier waarop ik dacht. Want wat ik deed, waren veilige stappen. Beweging zonder consequentie. En toen viel het kwartje. Een nieuw leven begint niet met aanpassen, maar met loslaten. Dus er zat maar één ding op. Vertrekken van onze oude plek. Ik dacht dat een baan krijgen de moeilijke stap was. Maar een huis vinden? Complete onmacht. Zoeken, hopen, doorgaan. Elke dag opnieuw. Maar je weet wat ze zeggen over de aanhouder. Waar gaan we naartoe? Onderweg naar ons eerste huis. Holy shit. De eerste keer dat de portiek open gaat. Is dit het? Bro. Bro, die slaapkamers zijn groot. Kijk het uitzicht. Ik ben echt blij, man. Dit is ons huis. Dit is ons huis. Bro. That's how it starts. We go back to your house. You check the charts Blijven wachten op iets kan heel veilig aanvoelen. and start to figure it out. Maar als je eindelijk besluit ermee te stoppen, dan verandert alles. And if it's crowded, all the better. Because we know we're gonna be a place. Op de nieuwe woning. That's how it starts. Wat je hebt gedaan is indrukwekkend. Je hebt niet alleen een huis gevonden, je hebt een patroon doorbroken dat jarenlang heeft vastgezeten.
hebt jezelf verplaatst, uitgedaagd en keuzes gemaakt waar de meeste mensen alleen maar over nadenken. En dat doe je niet zomaar. Daar zit groei in. Maar grote stappen lossen niet alles op. Want zelfs in een nieuw leven neem je altijd iets ouds met je mee.